Hello, Harshin. Hamish is the kitchen at the east. I had trips a hanil recipe. I come to. I had Joe Vergakum. Echo is that gusha is millionaire shortbread. Homa sahai. Brisket gaveun, caramel as a vien, agus chocolate chervun. Oh, hamir variach belasta sahai. I had donna gut sahai. Well, but I had a verga was a hook up so a Jew. A Jean affair I have fallen. A sort of to be giche. Gun hieltes. Ach, nach piek shen ma. So ha men doel charge vrisketje groerig. En mag a brug ein. Rutbek de juker. Agus knochen. So en oprigiga. Agus ha men doel rozen caramel groerig. Le dates. Had geblastes, had gemilish kujok. Le rutbek banje knochen aan. Agus alle goko. Agus nog een jug chocolate abes jug gewoon. Shouldn't have gakum se koyu. He gave call it agus he shin go sort of a gal. No na geel. Serieus me. Just, I'm a do good to go prishin, okay? So I'm dal gan goedesteach gan tinne a hashew. Agus hi sin de hachlas. Ham an dag as gyfer gleawr ach nach el cwsaken. Agus fioch mi sinne food ag sies hot chawn sa suringo. Kert, zat mi zo fridgenis, agus hi sin mar a heitlis an a leure hiete. Gaak mi na dates sean 3 karsen horig. Diach an uske, gus bi beknes buike. Ham nis dal goed falla wat duske. Agus vier sin caramel groeig. Ha dates na brein, sauen. Agus rotbek de vanilla kudjach. Agus hi sin mar a heitlis seo. Mo leeg rakken. Hi sin ma ha. Oh, nach schnaket ma. Oh, gejara. Blush me. Hashet skynjal. Hai milish. Hai nille gewoon means toch skum begor gavier. Oh, hashet ma. Oh. So what do you do? Ik heb toch goed mijn goest. Dat is fijn. Dus dan even de caramel op het show als ze weer. Gaat al eens moeite brisket te gaan. Ze die echt dit is Spanje. Echt een koko aan. Tja. Kersma ha a chocolate in a leeg. Jessel is een dal in de woon. Ik is een notion. Biet Jessel. Oh, zo zijn. Oh. Kersma ha. Han 3 ide eet. Chocolate in a leeg eet. Han met al goed shows de fridge in die is. Ik is een notion hier in de middag. Je gaat belasten. Nu nog eens saai. Zo nusje deze fridge haar eigen. Sjálf na híðan. De brisket, de caramel, agus de chocolate eet woen. Hanneke mag oké. Mag a dídaf. Nusje. Sé a díagin a haam. Sé wie viagin. Nach sin kerst. Kun mi sinna mag het laat. Gary mi slú. Skiën het al steeg oké. Oh ja. Vier me een notion piece. Stop ik eens me wiel. Ha kummel die gele kerstgelauer. Zo kodische wisse kollig. Als het maar. Han kan maar milies. Als het skanja. Han ze dan toch oplichen. Maar haar schreef er zo'n een of kutjach kurmisjes recipe met haar. Agus kutjara. Millionaire shortbread gun hieltes. Maak het idef.